alles over weet te vertellen is natuurlijk Henk Dijkstra. Henk, ga je gang. Dankjewel Bert. We gaan naar de finale voor de 4 tot en met 6-jarigen. Voor diezelfde indoor dagcompetitie. De jury is in aantocht. Mevrouw Jenny Veenstra, de heren Vetse Schotanus en Harry de Jong. In dit geval geen stijlprijs, alleen de wedstrijd en aansluitend uiteraard de definitieve plaatsing voor de finale. Komt u maar met 191. Kjeld van Stal de Berkmeer van de hengst Nane 492 met Jalmer de Groot. In aantocht met 73 Gilbert von Zeenland, de jonge Epke 474 van Ralf Boenic in Hozena met aan de leidsels Richard Hofstra. Met 416 aan de wagen, zo dadelijk de piste betreden, Vokelien T.J. van de hengst Mewis 438 van Stefanie Dietrich in Meinertshagen met aan de leidsels Harm Hamstra. De enige dame in het gezelschap, 202, Koendert van de Boetemare van de hengst Nane 492 van Duco Sietsma in Tulare, Californië, gereden door Iris Sietsma. Dan met 122, stamboekhengst Gosse 526, eveneens van de hengst Nane 492. Van Jelle Kleinstra in Groningen met aan de leidsels Radboud Kulsdom. En 166 zo dadelijk Gerrit R.V. van de hengst IJssen 489 van de combinatiestal Chardon, Bradshaw en KCF Farms in Jorber. Met, u kent hem natuurlijk allemaal, Jelmer Chardon. Dat zijn de finalisten die hetzelfde traject hebben afgelegd als de Young Riders. Wedstrijden dus in Exlo, in Tolbert, in Groningen en vandaag dus het absolute klapstuk hier in Leeuwarden tijdens de hengstenkeuring. De jury, omdat het een finale betreft, alle 3 bij de aanspanningen langs ter inspectie kijken of de zaak veilig en goed en gecontroleerd is aangespannen. En 1 dame tegen 5 heren. En we zijn natuurlijk ontzettend benieuwd of Iris Sietsma zich in al dat mannelijke geweld staande weet te houden. Maar we gaan het zien, we gaan het meemaken en we gaan hopelijk met elkaar genieten van deze wedstrijd en aansluitend het definitieve eindklassement. Ik neem aan dat ook straks de heer Nijboer, Alex Nijboer van Horses to Fly, de ring zal betreden bij het prijsuitreiken. En natuurlijk danken wij ook stoeterij Bommelstein in Haskerhorne en Jaap van der Meulen uiteraard. De Nieuwe Heuvel in Lunteren van de familie Volmer en Tweespa Ruitersport in Bornbergen. De mede-ondersteuners van deze competitie, waarvoor uiteraard de commissie zeer erkentelijk is. De inspectie is zo dadelijk zo goed als afgerond. En dan kijk ik even naar mijn ringmeester, in dit geval Pieter Lang, heer. En dames en heren, gaat u er maar eens even voor zitten. Ze zijn begonnen.
Wat een talent in deze groep, dames en heren. Kijk, en huiver zou ik zeggen. Wat een front, een mooie houding, de oortjes erop. Kijkerig, een mooie voorbeentechniek. En geef elkaar de ruimte, heren en dames. En in een mooi tempo. Het is geen snelheidswedstrijd, maar uiteraard een showrubriek. Jureert u maar even mee zelf. Bent u het straks eens met de deskundigen? In dit geval mevrouw Veenstra en de heer Schotanus. Ze zijn intussen van hand veranderd op aanwijzing van onze ringmeester. En de strijd woedt in volle hevigheid. En kijk eens even naar die strak gespannen gezichten. En kijk die Dekselse dame daar eens even sturen. ...122, 166 en 202. Ik herhaal, 122, 166, 202. ...191, 73 en tenslotte 416. Ik herhaal de complete uitslag nog een keer voor u. 122, 166, 202, 191, 73 en tenslotte 416. Dat is het voorlopige klassement. Maar de strijd is uiteraard nog niet gestreden. In de finale moet er altijd over gereden worden om de absolute hoofdprijzen. En in dit geval gaan we overrijden met 2 heren en 1 dame. Tot en met Iris Sietsma. En zij gaat natuurlijk zo dadelijk proberen om die beide heren Radboud Kulsdom en Jelmer Chardon het vuur na aan de schenen te leggen. Doet u maar even mee en ondersteun ze met een applaus. Wordt het stamboek Hengst Gossen of wordt het Gerrit R.V.? Of wordt het Koendert van de Butemaren? U mag het zeggen, dames en heren, maar de jury beslist. Wat een prachtige strijd en wat wordt er keurig gereden. Echt fantastisch om naar te kijken. Dit is dagpaardensport zoals we het met elkaar willen meemaken. En willen genieten van onze zwarte parels uit het moederland. De jury is nog niet tot een besluit gekomen. En kijk die heren nog eens even. Wat een ontknoping staat ons te wachten. Jongen, wat een uitputtingsslag en wat gaan ze door en wat een conditie bij deze oudere paarden. En de winst, die gaat naar de stamboek Hengst Gossen. En dan Jelmer Chardon en tenslotte Iris Sietsma. Een finale om van te watertanden, dames en heren. Grandioos, wat een overwinning. Het woord is aan de jurywoordvoerder in dit geval, mevrouw Jenny Veenstra. Ja, goedemorgen dames en heren. Wat een genot om naar dit nieuwe talent te kijken. Hè? Het zijn echt van de eerste tot de laatste heel getalenteerde paarden. Sommigen moesten nog iets beter in hun ritme komen, maar het was echt een genot om naar te kijken. Wij hebben gekozen voor nummer 122 op de eerste plaats. Dat hij constant in een heel mooi rustig ritme werd voorgesteld. Heel mooi front. Achterbeen mocht voor ons af en toe er nog wel iets sneller bij.
Maar zo hadden ze allemaal wel iets. Maar voor ons het overal beeld, het mooiste, vriendelijkste, rustig voorgesteld. Hele mooie presentatie. Op de tweede plaats nummer 166. Ook mooi voorgesteld. Af en toe iets hoog in het ritme. Mond af en toe wat open. Maar wel ook een paard wat heel sterk over de benen gaat. En ik hoop hem nog heel veel te zien de komende jaren. Want ik denk ook een fantastisch tuigpaard voor de toekomst. En dan onze dame in dit gezelschap, nummer 202. Ook keurig voorgesteld, ook een hele mooie presentatie. Paard werd af en toe iets eng, dat hij net iets te veel met de kin tegen de hals aankwam. Als hij iets mooier open in het front was, dan zit daar ook nog een hogere klassering in. Maar allemaal hele mooie prestaties en netjes voorgesteld van de rijders. Dank u wel. Dankjewel voor je prachtige uiteenzetting met betrekking tot de kwaliteit in deze rubriek. En met name de overkampers natuurlijk. Zeer kundig en deskundig van commentaar voorzien. Dankjewel mevrouw Jenny Veenstra. En dan gaan we over naar het klassement, het eindklassement van deze competitie. En die is bloedstollend spannend tot het einde toe gebleven. En dan begin ik met op 6 gefinist met 25 punten. Vokelien T.J. met Harm Hamstra. Op de 5e plek met 28 punten Gilbert van Zeeland met Richard Hofstra. Op plek 4 Jalmer de Groot met Kjeld van Staldenbergmeer. Op 3 gefinist Koendert van de Boetemare met Iris Sietsma. Het zilver gaat dan naar Gerrit R.V. met Jelmer Jardon. En winnaar, omdat hij ook de finale wedstrijd heeft gewonnen, is Stamboekhengst Gosse 526 met Radboud Kulstom. En uiteraard felicitaties ook aan de eigenaar familie Kleinstra en natuurlijk de fokker Ate Leijendekker te Witmarsen. En ondertussen is de directeur van Horses to Fly, de Jistrum internationaal opererend bedrijf in vervoer van paarden in de lucht, Alex Nijboer. Met voorzitter Johan Hielkema van de sportcommissie. Reken de ereprijzen uit. En gaan we natuurlijk straks in de afsluitende ereronde nog eens eventjes genieten van deze toppers. Eigenlijk alle 6 een compliment voor jullie sportieve wijze van rijden. En ook voor jullie fantastische strijd. Daar gaat je hart sneller van kloppen als tuigpaardrijder. Voordat we gaan afrijden, zo dadelijk, kan ik nog even, terwijl het lint nog wordt omgehangen, even een praatje maken met Radboud Kulstom. Die glimt van oor tot oor. En wat een debuut in de aangespannen sport. En dan meteen zo'n competitie op je naam schrijven. Ik heb hem niet op, maar anders zou ik de pet voor je afnemen. Genoten van de wedstrijd en ook enige spanning gevoeld? Ja, vanmorgen was ik vannacht een beetje slecht geslapen. En vanmorgen met inspannen begon het ook wat te jeuken. Dus, maar ja, het eindresultaat is goed. Gefeliciteerd en we hopen je nog heel vaak terug te zien met deze topper. Komt goed, dankjewel. Dames en heren. Felicitaties natuurlijk aan al deze cracks die deze wedstrijd en deze finale tot een absoluut hoogtepunt hier vanmorgen hebben weten te brengen. En ik zou zeggen, we gaan allemaal even staan voor de winnaar. Zo dadelijk met een ovationeel applaus. Stamboekhengst Gosse 526. Terwijl ondertussen nog eventjes de overige prijzen moeten worden uitgereikt. Dat was mij even ontkomen. Ja, ik kan nog wel even tussendoor. Heel vaak op het hoogste treedje van het ereplatform. Nu op het treedje nummer 2. Maar ik denk toch een heel goed gevoel over deze wedstrijdenreeks en deze finale plek. Ik zag in mijn ooghoeken Gosse lopen. Ik denk dat gaat vandaag een hele tour worden. En dan om hier in dit kwaliteitsvolle veld tweede te staan is gewoon top.
Gefeliciteerd. Dank je. En ja, dan natuurlijk Iris. Ja, we gaan. We zijn klaar, goed. Dan kom jij de volgende keer, Iris. Ik kan er ook niks aan doen. Onze ringmeester is de baas. Goed zo, een ereronde. Dames en heren, bent u er klaar voor? Ik zou zeggen, we gaan even staan voor Gossen 526. Voor Gerrit R.V. Koender van de Butemare. En al die andere toppers. Een belofte voor de toekomst. Daar komt hij voor de ereloge. Gossen en Radboud Kulsdorp. Jelmer Jardon, RV. Gerrit RV. Iris Sietsma. Jelmer de Groot. Richard Hofstra. En Harm Hamstra. Ja, hij krijgt er geen genoeg van. Nog 1 keer komt u bij u langs. Gossen 526. Topper in tuig. Uiteraard ook uw waardering voor Jelmer Jardon. Iris Sietsma. Jelmer de Groot. Richard Hofstra. En natuurlijk last but not least, Harm Hamstra. Dames en heren, dank u wel. Ik geef met alle genoegen het woord aan mijn collega Bert de Ruiter. Ja, dankjewel Henk. En Henk dan Staal. krijgen we nog een klein intermezzo, Bert. Nog even. Ga je gang. Oh nee, sorry. Nee, ga je gang. Ja, mooie overwinning voor Gossen 526, de KNVS Stamboek Hengst, die we morgen natuurlijk ook terugzien op de hengstenkeuring.